Goeiedag beste mensen. Van Fubaka met bless Ubaka in de naam van Jezus. Amoro Bigi Wang, Amoro Heilig Wang en Amoro Santa Wang. En vandaag zijn we weer hier met een brand nieuwe aflevering Wake Up People of God Worldwide. En ik zou beter kijken beste mensen. We gaan vandaag praten, of we gaan vanmiddag praten over wet en genade. En wat het allemaal voor ons betekent. Amen. Het is belangrijk beste mensen dat u dit onderwerp begrijpt. Want we leven in een tijd waar mensen geloven dat de wet niet meer, nou ja, christenen vandaag, onze christelijke broeders, sommige van de gemeentes, kerken, denominaties leren dat de wetten van God niet meer toepasbaar zijn. Want we leven nu onder de wet. We leven niet meer onder de wet. We leven onder de genade. Zo, ik wil mijn medebroeder Wendel een request sturen. Sabif zijn wat request go even. Kom in fight Tamara even. Kira lobby wang. Wada mi deki kan send a request game. Send a request game wada. Send a request game even. O misitak asana dup ciwere de baka. Oké. Ja beste mensen. Wanneer broeder Wendel live zal. Oké, misitak was aan komburia even. Om sinego baka. Hoop takamango. Nou, zeer belangrijk onder lobby wang. En ay wada fafi mera. Minere. Wan blessi sabat yere mino. Ay go chimoro tranga. Oké, hoor je me nu? Ay minekip kop chimoro crossbay. Kop chimoro crossbay. Oké. Yere mino. Ay mereno. Ay bra Wendel. Fafi selvi. Wan blessi sabat. Fafi drape in a No. tapadek drape tapadek. No, lockdown ja tu. De map lockdown ja. Maar ik ga naar een gado. Isabi. Dena nature. Oké, nice. Weet aan je gado. En eigenlijk ja. moet hij Daniel, het doet goed om even buiten de stad te zijn. Oké, nice. Omdat akahaas libi na druk libi in een foto. Ja. Dan zo lees je mes bepaalde chins aan die sagado aan sorry. Okay, maar hier kom je tot rust. En je kan mediteren. Terwijl je er bezig je mediteert. En dan zie je het belang van het offer van Jezus Christus. Nice. Je teka blessie in a nature. 100%. By the way, miloba pet na nga trophy. Sabi toch, misitak na represent gewoon. Milobeng. Oh ja, klopt. Ja, by the way, beste mensen, dit is bureau Wendelson Ministry. Adventist, wat is dat ding? Adventist Apologist, no? Wat is dat ding? Apologist, yes, the Adventist Apologist. Nice. Oké, bra Wendel, tide wo tak abra prince paritori. En mi denk tak na wasanisa walomang e confuse den dija. Omdat tide di we luku de sanse fenda place bra wada. Dan mi kate taki is het te danken aan omdat hij asansa wat tak tide. So, fosu go doro bra wada, da wo begi ifa. Nodig gado uit in umindri. Fu kan bless unu bra wada. Mek Man. Nalopur mi petje refraten kam na kami wiri yung maar goed. Geven. Mas ragaro ini hemel ito wali si garo we kona yu Santa Fesi. We aksyu garo fu yu kande na ngawi. Masra opowi verstang nga ook to de luisteraars sa arki. Sa mek antikening en sa begrijp nou wat het is genade en wet. Papa de na ngawi en chawi komoro crossbay na fu Jezus. Amen. Ay bara wada. Okay. Yes. Tidak di were taki yabisma Kristenen
motak abra christenen, want meestal ik moet voor de christenen zien. De man taki, we leven niet meer onder de wet, onder de genade. Wet was in het Oude Testament en de genade is gekomen in het Nieuwe Testament. Zo, een aantal mensen geloven dat de wetten van God niet meer bindend zijn. Oké, tede unotak abra de gezondheidswetten, watak kona ba ding adekalo. En de mij taki uno a wet no demoro. Zo, we kunnen nu vrij leven, wat zijn niet meer onder de wet, maar we zijn onder de genade. Zo, voor een historie voor a genade in het Oude Testament. Want meer de mij taki genade no in het Oude Testament. Voor kan het dat? Nou, en eigenlijk, if we begin dat a vraag om actie de mana, is God veranderd. Want if we dina sem gado voor Abraham, Isaac en Jacob, if we dina sem gado voor Moses, en inaten dat die, want alle de mannen belieben in het Oude Testament. Ja. En if no will be in een New Testamentical periode, en dat de mij taki, de mannen no be genade, en ineens unukis genade, dan is God veranderd. Maar de Bijbel leert dat God niet verandert. Er is geen swing om een keer naar in God. En Daniel, ik denk, het heeft te maken met een beetje onwetendheid of overhaast. De Bijbel taki om dit om zich haastig in een taki. Maar om denk je voor zo'n taki. Is dat, jaren terug doe ik op pasta pastrati voor evangelische. Dat altijd betekent de maar. We hebben 2 oren gehad en 1 mond. En denk, toen je ziet ook kiezen, dat we moeten snel zijn om te horen en langzaam om te spreken. Je volgt dat? Oké. Dus, voor zij met dat, if je gewoon in een boek voor Hebreeën, een boek voor Hebreeën, dat if je leest hoofdstuk 11 voor Hebreeën, de geloofshelden, dan zie je welke genade en welk geloof de mannen toen hadden. Ja. En het ging vanaf het begin bij God alleen om zijn genade. Je volgt dat. Omdat een menselijk natuur voor ons, ufadon fara voor a gerechtigheid. We hebben nu een zondig natuur geërfd. En if Jezus no ko yep minangayu no man krengomit gado. Je volgt dat. Maar natuurlijk te wogo door dan de desma op begrijp over Sawetaki. Maar wat ik wil zeggen is, het is dezelfde God van toen dienen wij nu en God is niet veranderd. Als God genadig is vandaag, dat wil zeggen dat hij altijd genadig is geweest. En we kunnen een simpele vraag stellen. Hoe komt het dat Adam en Eva 900 zoveel jaren hebben geleefd? Ondanks ze hebben gezondigd. Ja. We weten tenminste dat ze 800 jaren na de zonde hebben geleefd. Waarom zeg ik dat? Omdat voor Seth, de Bijbel zegt Adam bij 130 jaar die amek Seth. Daarvoor Adam bij Kainanga Abel ba. En dat wat ik voor amek Seth aman zondu. Want dat de Bijbel zegt uno. Voor Adam mek Kainanga Abel nanga Seth aman zondu. En we zien dat amalibi ete IT barki zoveel jaren baka die aman zondu. Nou, if de Bijbel zegt paiman zondu na dede. Het loon dat de zonde geeft is de dood. Hoe komt het dat Adam zo lang heeft geleefd? Dat moet genade zijn. Dat moet genade zijn. Sowieso. Mi apa tekstje berawada. Fosigo doro. If you lazy want this tagides masa fentaki genade no bende in het Oude Testament. So wet. Dan gona nga mina in a buku fu Genesis 6 vers Genesis 6 vers 8. En Genesis 6 vers 8 etegiwija. Maar Noach vond genade in de ogen des Heren. Amen. Amen. Het is de, kijk, look, daarom heb ik ook Daniel. In de ogen des Heren. Noach vond genade. Staat in het Oude Testament. Genesis. Amen, amen, amen. Look, daarom heb ik ook. Look, de man zegt dat genade, wil je binnen genade, alsof genade no beter in attendati. We kunnen zoveel voorbeelden aanhalen in de Bijbel, ook van David. Weet je, ook al zoveel voorbeelden, per de man kies genade voor God. En dit is nou een duidelijk tekst, per de Bijbel dat Noach kies genade. Omdat, in Romeinen hoofdstuk 3, de Bijbel er is niemand die rechtvaardig is.
Niemand die God ernstig zoekt. Want allen hebben gezondigd en derven Gods heerlijkheid. I volg het orito dus. En afeit tak we libi, afeit tak we bewe. Naga do genade. I volg het orito. Afeit tak de man be kan doen, de man be doen na inatenda, na genade fugado. En we gaan zien, terwijl we doorgaan, zullen we zien dat eigenlijk a genade fugado cover de man vanaf het begin. I volg tak. Adena Judania dus dan. Terwijl je go door dan, des moest je des aan. Temi apa sana mo modelen nga desma. Oké, en me beetje kwam, kijk, de man dat je lezen doet weten. En het is belangrijk dat unulik bribiwang, we lees voeren. Op de eerste plaats, lezen boeken, a Bijbel, sagado giwi. En we moeten naar goede materiaal, Bijbelse materiaal zoeken dat lezen. Ja. En tidede moet ik hier Daniel, moet ik bepaalde zijn, ik kan ook bepaalde man, maar aan een voet wekken controversie. Taki. Oké dan. Dus, maar Walter, minus hij de maasap Walter Martin. Walter Martin beta kwam sani. Minus de eens na alle doctrine voor Walter Martin. Maar man ta kwam san satami bij. Amantaki dat bepaalde valse doctrine en valse secte, de secte opkom na een onbetaalde rekening voor a kerkie. Toch? Dus een onbetaalde rekening voor a kerkie. En samen bedoel na sandati. Gado gua waarheid en minanga je bent knapugi a waarheid en u bent defend a waarheid. U bent verdedig a waarheid lid van Judas 3 etaki. Toch? Strijd voor het geloof dat eens werd overgeleverd aan de heilige. Dat minanga je elibi Daniel. Want die zeker ook weg moet op aarde die. Zo de Heere wil, was je een wederkomst voor Jezus, was je een levende lijf of zo de Heere wil, we dena inugrebi en allemaal wikunu. Maar één ding staat vast, de hemel en de aarde zullen voorzeker voorbij gaan. We zien nu deze epsana in grondtapu kwam COVID-19 is shot alles aan down en om mij bige broeia, maar a profetie elago uit tak moro tosan op sa omdat Lees Openbaring 16, daar is je de 7 laatste plagen. Sang na ongemengde toren. A toren fugado sa de ongemengd toebereid na in een beker voor een toren. Sa storten uit op grondtapu. Dus we hebben een probleem. Maar de kerk nu, met de kerk, met over het algemeen, de goede niet nagesproken, heeft niet gestaan voor de waarheid. De man verdedigt a waarheid genoeg. Waardoor we leek in een kerkie dat die agenade kon, agenade pura wet. Dus agenade vervang a wet fugado. Je volgt het orito. En dat nou een heresie sa sluipen kon. En uiteindelijk zijn we in een kerkie naar een heresie dati. Alles wat onreinheid kon in een kerkie. En uiteindelijk een kerkie, een christendom e boete. Want door one of de leerstellingen dati, je ziet nu dit ook nu de boom voor groepen e opoko e claim tak de mana Hebrew. Dat de mana dis, dat de mana dat die en ungo terug naar a wet. En de mensen gaan naar atra extreem. Want je hebt om extreem, je hebt links extreem en rechts extreem. Je volgt toch? En de mana die gaan naar zeven legalisme. Met andere woorden, door onze werken willen wij het koninkrijk van God beërven. Maar de Bijbel dat je niet door kracht, nog door geweld. En ook door mijn geest. Oké, maar door a geest fugado. Dus je ziet dat je door dat a kerkie no ek naputa pa bres, a kerkie no ek dusa amus do. Akerke elas grong. En terecht in Mattheus 7 vers 21. Jezus otegi boem voor kerkie man. En mi ebribi boem voor leiders zou we respecteren. En leiders zou we eer koekar en zo. Jezus otegi man tak ga van mij weg. Gij werkers der wetteloosheid. Arka woord Jezus dat. Gij werkers der wetteloosheid. Die mannen waren christenen. In Mattheus 7. De man tak Heere, hebben wij niet in uw naam boze geesten uitgedreven? Hebben wij niet in uw naam genezen? Maar ik zal tot hen zeggen, gaat van mij weg, gij werkers der wetteloosheid. Ik volg dus dat na evangelie, maar lees ons aan evangelie, wacht ik kom zet ons aan je even. Even er dan, een momentje hoor mensen. Blessie, de massa de on, blessie. Shergo morofara mek desmayera boskopu ja lobiwang, shera video ja morofara, meka gospel campagne, isabi toch? Maar dat na message. En ook toe voor in attenja. En fos brawara leisi, we ziet dat na aride nunu dit zeiden meki usden zo aan dip, smiley bilek van de mawani is te danken aan de kerken, aan de gemeenschap die Gods geboden aan de kant willen zetten, want de Bijbel zelf zegt in het boek van Mattheüs 24 vers 13
naarmate de wetsverachting zal toenemen, zal de liefde van velen verkillen. Oh, is te danken aan de kerken, en moet drukken idee, aan de kerken die leren dat de geboden van God niet meer, dat je dat niet meer Amen. hoeft te onderhouden. Mensen gaan boos op me worden, maar ik heb daarmee te maken. Ik moet de waarheid spreken, want de waarheid zal velen van jullie vrijmaken. Halleluja. Ja, dus eigenlijk... Ja. Me vind het jammer, Brawada, dat je mij leert dat je awet no demoro. En kijk wat er nu gebeurt in de wereld. Is te danken aan dit soort uitspraken. Is wetsverachting. Terwijl een wet moest je orde naar netheid. Al goed idee. Klopt. Maar leert dat je man even horen weet je bij legalism en luku ja tegi me go luku van mij fetlek daganga puspusi. Go tegi de manu tak wet de. Kan je maar copy pour van pressie. Nu moeten we gaan opkomen. De man sa fin tak wet no demor. Maar goed barawa chago. Dat is true. Praise God. Miloba tekst sa ihal aan in Mattheüs 24 vers 12. Nou, one of de lieveling tekst voor mij ook toe. De Bijbel tak duidelijk door de wetsverachting. Molezen ja. Molezen ja Mattheüs 24 vers 12. Omdat dat die presentatie voor mij ook toe. En zo lees Daniel, we lezen haastig over bepaalde teksten heen. Maar in die teksten is er een boodschap en een belangrijke boodschap sa kan redden minangayu. En de Bijbel tak dape vers 12. En omdat de wetsverachting toeneemt, zal de liefde van de meesten verkillen. Ja, tra vertaling het verkoeling. Engelse vertaling het lawlessness, dus zonder wet. Doordat a wetsverachting neemt toe a liefde over koel. Maar arkibo, die analyseren tekst die is op one of the tekst dat de liefde is de vervulling van de wet. Van de wet, ja. Ja. Je wil het horen, doordat minanga jullie op Jezus, we hoorden geboden voor Jezus. Amen. We hoorden geboden, en dit is naar christendom nog even gered. We hoorden geboden omdat we worden gered. Ja. We hoorden geboden omdat we gered. Amen. Amen. Sadebera. Je wil het horen, nou een voorbeeld, koutaki, mi fado in one peti, you kom en you redden me uit a peti dati. Mi ode you voor eeuwig dankbaar. Dat want aki zolang mi see you, mi o want do you. Dat is een leuk kanaal. Chago. Jeremy? Chago. Misschien askeram FIFA si. No. Ude. Oké. Praise God. Beste mensen, even hoor. Even. Commissie naar ja. Hoe gaat het ding? Chago. Dus oké, me want ik dit maar audio van mij, de officiële. Ik wil de mensen van Facebook groeten. En welkom lieve mensen. En dit is de moro aan talk, omdat ze ook aan doen, Daniel. Ik weet dat je ook share een PowerPoint presentatie, zodat dit maar de tekst. Maar helaas is dat niet gelukt. Maar u kunt achteraf, indien u de presentatie nodig heeft, kunnen we het achteraf voor u sturen. Maar het is belangrijk. De Bijbel taki, liefde is de vervulling van de wet. Ja toch? En minanga you, Daniel. Minanga you, lady, om je taka computer vanuit ja, dus moet hij technologie toch, maar we gaan het anders doen. We doen het op tablet even. Maar op een presentatie op mijn tablet. Dus intussen brouwerij takasan, intussen de brouwerij zit kom. Lobby wang. Brouwerij heeft net iets moois gezegd. Liefde is de vervulling der wet. Telis Romeinen. En dan ben je aan het checken je dadelijk. Romeinen taki. Tak, amai les van hier staan uit. Dan mij taki tak. Liefde is de vervulling der wet. Omdat ik je lief heb, ga ik je niet pijnigen. Klopt. Wil dat zeggen dat de wetten dan niet meer... Doe ik dat? Wil dat zeggen dat de wet dan
aan de kant wordt gezet omdat ik heb vervuld? Nee, ik vervul het omdat het daar is. Om het te zeggen, Daniel, je moet lief hebben. Je moet lief hebben. Amen. Je moet lief Amen. hebben. Amen. Dat naar je Amen. tegenbrouwen. 100%. 100%. 100%. Je ziet, dus minus even jouw machine, maar we hebben een mooie presentatie. Het trekt mijn aandacht. Ja. Law and grace has the pendulum swung too far in the gospel of Christ. A vraag die de actie isa plekwang karing. Wa pendulum na wang lekwa tekot potuan te de potuan sanda ay slinger, dus da ay angago na wan say go na links of na rechts, dus dan de ma actie has it gone too far in the gospel of Christ. Met andere woorden, angago tumsi na wansi uprede wang farikara sa een onevenwichtige evangelie of uprede kwang evangelie sa de in balance. U angatum sigo na links of u angatum sigo na rechts. Maar mi wali iswan sa Spurgeon taki. Spurgeon, amandis belibina ina 18e eeuw. Aman taki, ama horwan preki 26 augustus 1855. Da Spurgeon taki, there is no point upon which men make greater mistakes than upon the religion which exists between the law and the gospel. Some men put the law instead of the gospel. Others put the gospel instead of the law. Some modify the law and the gospel and preach neither law nor gospel. And others entirely abrogate the law by bringing in the gospel. Met andere woorden, om een soort valse groepa de ma emotie, de mij buria, de man e pura evangelie, de mij pota wet, dat noem maar op. Trama etaki luku die evangelie kong a wet moest mek pres a wet no de geldig moro. Dat is confusion, dat is Wayne van Babylon. I volg tak, kogo luku no sa a Bijbel etego. En dat is belangrijk. We moeten weten, wat zegt de Bijbel? Ja? Was er genade in de tijd van Mozes? En Daniel, isap, mi ben bezig die na a Oude Testament, hè? We mediteren even. En eigenlijk, je ziet dat het evangelie, van Jezus predikt evangelie. Het evangelie is ook gepredikt geworden in de tijd van het Oude Testament. Klopt helemaal. Dus a genade, a evangelie, alleen in de tijd van het Oude Testament, was het in symbolen. Je volgt dat? In ceremonies. In ceremonies, dus in alasansa de man bedoel, na evangelie de man be libi in attendati. Je volgt dat? En Jezus na een vervulling voor de symbolen, na de ceremonies de man bedoel in attendati. Je volgt dat toch? En hoe zat dat Mozes bij de one of de moros sakafasiman. En Mozes be profeteren na man taki, baka mi gado o wiki wan profeet, te midden voor de brada fui. En hoe zat dat profeet dat na Jezus. Sowieso. Maar Sami hou de kijkers voor. Mi wan pot Mozes als de type van Christus. En mi wan me kwam vergelijking. Voor naarmate we gomoro dipi. A Bijbel eleru taki. Lek van Mozes. Voor een volk uit letterlijke slavernij. Door Gado genade natuurlijk. Zo Jezus verlost in people uit geestelijke slavernij. Beide zijn door strijd gegaan toen ze werden geboren. Dus alla toe door strijd. Isap taki, inaten farao. Farao bevaardigde een bevel uit dat alle de baby's moest deden. Ja. Volgt dat? En inaten die Jezus be geboren, een bevel be contact van Herodes, dat alle de baby's bem deden. Je volgt dat toch? Beiden werden beschermd in Egypte toen ze bedreigd werden. Wow. Ja, ik zal grappig. Oké, Gado lei Mozes gona ina a hof voor farao en dat abe worden beschermd. Want if abe de mindri a volk, amambo dede. Jezus, Gado gi Jozef wan drin tak amam weke gona Egypte. Je volgt en zo Jezus be de beschermd. Oké. Ja. Arkabu. Beiden hadden te maken met groepen van 12. Dus Mozes bem lei en abetaki tegen de 12 stammen voor Israël. En Jezus Jezus bij de 12 discipelen. Maar ook komoro mooi.
Mi beloof Ja, dat tjako, ja. tjako. Me dan enthousiast. Beide hadden 70 werkers om hun werk uit te breiden. Je hebt 70 oudsten bij ondersteun Auroko voor Mozes. En Jezus naast de 12 discipelen had hij 7. Bij Amman de man 2 en 2 go evangeliseerd. Ja. Hij tak gomoro fara. Beiden werden uitermate bekritiseerd door de mensen waarvoor ze werkten. Je hebt datan Abiram nanga diferente Korach data nanga Abiram. Isab de man bekritiseer Mozes. En als je ook toe van de Fariseërs, de man bekritiseer Auroko voor Jezus. Hij tak gomoro fara. Mozes gaf manna. Mozes gaf manna aan het volk, natuurlijk door Gods genade. En Jezus is het levend manna uit de hemel gedaan. Wow. Come on. Oké, dan we door. Begin dat a Eva asem evangelie dus sam Mozes bedoel na ina woestijn be de wan type fu aworoko sa Jezus bedoelt te amambo de na grondtapu. Je volgt het door. We gaan door. Mozes sloeg op de rots en gaf het volk water. Jezus is het levend water. Je snapt, Jezus betekent man dat ik ben de rots. Je volgt dat? Yes. Oké. Mozes heeft het Pascha opgezet. En Jezus is het Paskalam. Dat moet niet zeggen. Jezus. Oké. Maar sa im sapwan sani. Luku jami wanta kwan sani. Isap in Exodus 12. Dat is Mozes instituut door Gado leiding a Pascha. Hè? En bak. Ja. In asem net is de manjama Pascha. Kort baka dat hij a bevrijding kon. A bevrijding kon de man moet uit Egypte. Oké. Die Jezus stel a avondmaal in. In asem net dat de man tek Jezus gevangen. Oké. En kort baka dat Jezus gona a kruis pe aman bij mi nanga yufuri. Yes. Ivala gaat door dit. Oké, we go door. Ataki, beiden leiden het volk naar het beloofde land. Mozes bechara volk gona Kanaan, letterlijke Kanaan. Jezus etja minanga yu gona a hemelse Kanaan. Amen. Beiden hebben 40 arki jaokono pewoshi a wet nanga genade ekomit makandra. Beiden hebben 40 dagen doorgebracht in Gods tegenwoordigheid. Usaptak Mozes bede 40 day nanga 40 neti na tapa bergi. Dama bekis de instructies fugado. En usaptak Jezus bede 40 neti nanga 40 day na ina woestijn die aman worden geleid door de geest. Oké, maar na de 40 dagen hebben beiden de wet verheven en gegeven aan het volk. Die Mozes sakak moto fu abergi kona grong nanga sama be kona ine anu. Nanga de toe stine tafelen. Amen. Die Jezus moto uit de woestijn. Pe Jezus go. Want a woestijn bij de Matthäus 4 toch? Matthäus hoofdstuk 4. Wat zien we in Matthäus hoofdstuk 5? Daar heb je aan mij verhoegen wet. Aan mij afvallig de geboden. En amas don tapuan bergi. De bergreden, de berg der zaligsprekingen. En we zien bij Jezus verhogen wet. Dus is de parallel. Dus Jezus nou kon voor broko de wet voor Mozes, maar man kon voor en daarom ik na in Matthäus hoofdstuk 5, Jezus tak kwam mooi aan die amantaki, meent niet dat ik gekomen ben om de wetten en de profeten te ontbinden. Amantak, ik ben niet gekomen om te ontbinden. Maar we gaan door. Wat laatste wande, beiden hebben vanuit een berg de wet verkondigd aan het volk. Je volgt dat je vindt in Matthäus 5 vers 12, Jezus verkondigt een wet. Fugado. Ja. Isabi, het evangelie in het boek van Exodus. Mi podja het evangelie in het boek van Exodus. Te lees het boek Exodus heel aandachtig, grondig, lees en grondig Daniel. Dat als je tak naar zijn evangelie zou prediken in het boek van Exodus. Mensen, ik ga u helpen. We vinden in Exodus 1 en 2 de geboorte van een verlosser voor de Israëlieten toen. Matthäus begint een geboorte voor een Messias, een verlosser voor een hergrondtapu. Heel mooi. Dat we vinden de bevrijding van het volk uit slavernij. We zien Mozes Elia volk voor uit Egypte. En we zien van Jezus in dit na kruis en bevrijd van geestelijke slavernij. We zien adopu voor het volk Israël. A Bijbel kare adopu die de man bego door a Rode Zee. En we zien dat Jezus roept op in adopu.
door Johannes de Doper en noem maar op, de doop Oké, der oké, bekering. oké. Ja. Je volgt toch? Wees je baka de voorziening van God in de woestijn. Dat ook Oké. de manna, nanga watra. En wees je ook toe te Jezus verlos, binanga yo. Gado e voorzina in ulibi, gado e kenki u model, gado e kenki alasan en gado e de u voorziener. Je volgt toch? De arki jasami poti, arki Yes. sami poti. Dit alles zonder inspanning van het volk. Het was alles genade. Je volgt toch? Amen. Met andere woorden, a volk no doen niks voor God zijn Mozes, voor go voor redden de man purna uit Egypte. Het volk heeft niets gedaan om door de Rode Zee te gaan. Het volk heeft niets gedaan voor a Paskalam te worden geslacht, tapa 14e voor Nisan. Je volgt toch? Bij de man bek motten uit Egypte en de man go door a Rode Zee, de man ervaar a dopu. De man doen niks voor bekis manna na in een woestijn. A Bijbel dat de man bewaka in een woestijn en de man sandalen no be versleten en de man crossie no be verlept. De man no be doen niks. De man no be doen niks. Lees Exodus vanaf hoofdstuk 1 tot hoofdstuk 18, dan gaat u zien, de Israëlieten hebben niks gedaan om dat alles te ontvangen van God. Is dat geen genade? De verlossing. Taki Daniel. Het is duidelijk te zien dat eigenlijk teluku berawada. Teluku pagado becha ook toe. Je tak Exodus. Maar faf tewe ko baka in abuku voor Genesis. Abraham. Ja. Abraham, omdat Abraham vindt genade gado ada gado karama pour de galben puru want gado buang roko na ngamang. Genade makis drape. Klopt. Gado tegen Abraham taki, momeki mogiwan boy, mogiwan ching. Na blessie, na genade dape. Amen. Dat Abraham nog geen lief was verder. Is allemaal genade. Dus is genade. Ik vind het jammer dat de mij confused. Oude Testament, maar je ziet en asasi tak dan verder. Het is duidelijk, je zal link, je ziet dat one type naar anti-type. En wat, ja. Het is duidelijk. Ja, dus, het is, en daarom heb ik het al wat evangelie en moet ik eerlijk zeggen dan. De man sa e predik wan valse evangelie tak de wetten voor gado schaffen. De man dat o abi verantwoord doet, fes gado omdat de man emek gado wa leimang. Tele de psalmen, vooral psalm 119, de Bijbel etegu tak de geboden voor gado de voor eeuwig. Ja toch? Ja. Maar mij etegu tak de geboden voor gado de wan licht, die usil en blijdschap naar in uw binnenste en noem maar op. Die volgt het door. Maar voor zij de mikisa Mozes, omdat want tekst de Bijbel taki, de wet is gekomen door Mozes. Je volgt dat. En ik gebruik de tekst dat je de man begrijpt. Dus daarom ik kies ik Mozes ook toe. Ik bevind een mooi demonstratie voor het evangelie. Voor sorry dat a genade na a wet ego hand in hand. Maar dan maakt ook door dat je ook omhoog duidelijk bakken. Oké. Gado bevrijde man, Gado bevrijde Israëlieten Daniel. Zonder dat de Israëlieten iets hadden gedaan. Dus de bevrijding, de verlossing was gratis. Het was genade. En zo ook toe, een verlossing voor minangayu na a kruis. Sa Jezus doet minangayu na gratis. Minangayu no doen niks. A Bijbel taki, toen wij nog vijanden waren, ja toch, heeft God zijn zoon gezonden voor de minangayu. Je volgt toch? Doe bij de vijand. Dus minangayu no besuku gado. En dat was in een boek Exodus. Maar nou, die gaat op bevrijd. Yes. Die gaat op bevrijd de Israëlieten. In Saptaki, je begint wakker naar Gado. U loopt about a righteousness by faith. A rechtvaardiging door het geloof. Dat je hebt justification, sanctification en glorification. Ja, asana gerechtvaardigheid door het geloof. En daarna heb je heiligmaking. En daarna heb je die verheerlijking. Dus gerechtvaardigheid door het geloof. Na tegen tot Christus. A genade voor Jezus was je kring. Dan heb je een heiligmaking door hoor de commanderen. Want je hebt je voetang in een heiligmaking proces. Na een proces. Na een verheerlijking. Na Jezus komt af via verheerlijking. Dus er zijn 3 stadiums van de geestelijke groei. Amen. En de eerste fase, lees vanaf Exodus 1 tot 18. De man bij elkaar eerste fase mee, dat bij rechtvaardig de man. De man bij rechtvaardig de man. Natuurlijk, want toen man deed dit. De man sabe de ongehoorzaam, sabe test gado, maar we tak about a trouwe groep, sabe de standvaste.
Ik rabu toch like Joshua, toen denk je Joshua, Moses. De man dat bedoelt de best Caleb, de man bedoelt de best. Want de man dat ik naar beloofde naar Eliezer. Je vallen gaat hoor toch? Oké. Nou, baka a bevrijding, die gado gidemang a gunst na genade voor ing. Gado be want ja reformatie kon naar de Malibu. Want abe betaki, gij geheel anders, gij hebt Christus leren kennen. Te ikona in Jezus, inomanta hetzelfde. Inomanta a oude. Abe betaki, zie het oude is voorbij gegaan en het nieuwe is gekomen. Oké dan. En dan sagado bewand. Dus sagado doen, gado chademan kon in Exodus 19 naar 20. Pegado gide mano e wet. Dus die gado bevrijde man, gado krinde man, gado was de man. Dat gado gide mano e wet no. Dus na de bevrijding werd de wet geopenbaard. Dus a wet no kon fos dat gado bevrijde man. Gado bevrijde maar eerst. En dan no gado o jeb de mano voor libi overeenkomstig als standaard voor gado. Je volgt dat? Want we zijn dan nieuwe schepselen in God. En dat is wat Jezus het doet. Jezus redde minanga you, aman duw in genade, aman vergeef u, gratis. Ja toch? Dan stelt hij ons in staat door de Heilige Geest om in een nieuwheid des levens voor waka, door attractief voor asantaye. Dan schrijft ja, nadat God Israël bevrijdde door zijn genade, zei hij het volgende. Arkibun sagado tak in Exodus 20, vers 2 en 3. Toen sprak God al deze woorden. Ik ben de Heere uw God, die u uit het land Egypte, uit het diensthuis geleid hebt. Gij zult geen andere goden voor mijn aangezicht hebben. Dus Jagadono is hoorde man dat je lukt me bevrijden, me verlossen gratis. Zij sa wakano waardig a roeping. En dat was een evangelie. En dat was Paulus etaki. Dat was alle de apostelen etaki. Gij die een dief was, stelen niet meer, maar doe iets goeds met uw hand. Je volgt het door dit. Jezus betekent overspelige vrouw. Ga heen en zondig niet meer. Met andere woorden, waar reformatie ikona in jullie bipeo wakano in den commanderi voor Gado. Maar aan verlossing vindt plaats reeds ba. Je volgt het door dit. Oké, dan we gaan door. In Deuteronomium 4 vers 13. En dat pegado etaki. A Bijbel etaki. En hij maakte u het verbond bekend dat hij u gebood te houden. De 10 woorden. En hij schreef ze op 2 stenen tafelen. Indien je van mij houdt, onderhoud de geboden. Met andere woorden, Gado redde de Israëlieten gratis. God heeft de Israëlieten gratis gered. En God had de man kon op een punt dat lukuno. En if you love me, like van me love you. Want daarbij betekent God openbaar en liefde eerst. Sani fu gosdon denki tap fosi ubeluku afas fa uyera evangelie fosi Daniel dan ubeluku de mafu a oude testament nang wantra bril manonu de dora genade of God ukashi de mafu a oude testament in a sem bril sa unu abi maar bepaalde man kan de actie de afvraag actie de schrift afvraag maar ja maar hoe heeft Israël dan gefaald de Bijbel legt ons uit hoe ze hebben gefaald. Uiteindelijk de man komt op een punt, de man vallen weg voor geloof en de man komt ongelovig. En dat naar Hebreeën leggen uit, dat naar Romeinen leggen uit, die lezen Romeinen 9, 10 naar 11. Je ziet dat je door een ongeloof gaat ook op de man. Dus de man, uiteindelijk de man betong ongelovig. En daarom heeft Jezus betekent de man in Johannes hoofdstuk 8, gij hebt de duivel tot vader. Je volgt dat, want als je bij Abraham, ja toch? Die mannen werden ongelovig. Die mannen geloofden niet meer in de dingen van God. Die man kwam de eigen regels, eigen wetten. En de man broeide als een mekti idee. A christendom, ik denk dat een wet voor God nou een last. Maar een wet voor God nou een last. Yes. En een wet voor God nou een last. Na de traditie voor de Joden nou een last. Ik had. No, mi wou in een zaakje. Iedereen die mij takwa sa ook to zo'n christenen taki.
Er zijn 600 wetten door Mozes geschreven en... Nee. Gaat u dat ding weer checken. We doen meer research. En dan ik ontdek barawada. Yes. De 60 barki wetten zijn de mij leggen uit drapen. Eigenlijk moro wet. Maar de 60 barki wet zijn de mij halen drapen. Ik denk taki, dat ook op in een geschiedenis pakken. Tussen Malachi en Matthäus, Japan sansa kari the silent moment of the Bible. Amen. Yes. Heb je ooit afgevraagd, Brawada? Van waar komen de Fariseërs en de Sadduceërs en verder mamoto? Nieuwe Testament, Oude Testament, het kan santi. Je gaat niet lezen over. Heeft iemand gelezen? Kan iemand me wijzen in de Bijbel waar er staat dat die Fariseërs, waar in de Bijbel lees je over Fariseërs in het Oude Testament? Nee. Je gaat niet van ze lezen. Het staat hier in. Maar van waar komen ze? Yes. Zou je kaart idee? Scholars, de mensen doen Bijbel, grondige Bijbelstudie. Je gaat ontdekken dat er een periode was in de Bijbel, wat men noemt the silent moment of the Bible, waar God niet sprak met het volk. Amen. En zelfs in die periode had je ook dan de apocrypha boeken. Die zijn ontstaan. Yes. En de apocrypha boeken waren geschreven door de Siloten. Er waren groepen in Israël, sabe bigi podese vlek groep, en de mamme bigi shere vlek leiders. Zo daarom heb je de Fariseërs, de Sadduceërs. Deze groepen zijn ontstaan tijdens de donkere, tijdens de silent moment of the Bible, waar God niet sprak met niemand. Dus er was geen connectie met God. Dus wat deed men? Is men dan nu, en de grootste groep die is ontstaan binnen het Israël volk, is wat men noemt de Fariseërs. De man dat kon aan de wet, Brawada. Yes. De man dat kon voor en daarom, Brawada, lekva Mozes kon tapa juist het voor Lusu Israël ook toe. Jezus kon tapa juist het voor Lusu Israël in de anu. In principe niet, het was niet een fysieke verlossing, het was een geestelijke verlossing. Want waarom? Ze werden van beide kanten onderdrukt. Ze werden onderdrukt van de Romeinen en ze werden ook onderdrukt van de leiders van het volk. En de grootste van dit alles waren de Fariseërs. En zij kwamen met die wetten. Daarom Jezus stak het op Barawada. Ja. Tevens eren zij mij, doordat ze geboden van mensen. Na tekst dat mesuku. Tekst dat mesuku. Give me feeling. More lezing. Lees even. Marcus 7, vanaf vers 6. Dat beschreef hij, maar hij zeide tot hen, terecht heeft Jesaja van u huichelaars geprofeteerd, zoals er geschreven staat. Dit volk eert mij met de lippen, maar hun hart is ver van mij. Tevergeefs eren zij mij, opdat zij leringen leren die geboden van mensen zijn. Gij verwaarloost het gebod Gods en houdt u aan de overleveringen der mensen. En hij zeide tot hen, het gebod Gods stelt gij vrij buiten werking om uw overleveringen in stand te houden. Dankjewel, broer. Dus, dat Bijbel tak dat Barawada, Jezus bezorgt op de wetten voor de Fariseërs. De menselijke wetten, tak bijvoorbeeld, en dat men als Sabbat de kon hebben, want je mag niet eens lopen naar je toilet, had je al gezondigd. Zo, er spitis refi, maar misschien lekker ook zo, we hebben man. Jezus, nobel soort tapa 10 geboden, want amataki a 10 geboden, sabe bukutaki. En zo is de wet goed, trouwens, dat wordt iets meer over dadelijk. Maar weet je, Brawada, dat Jezus bezorgt op de wet voor de Fariseërs. Na de man dat kon naar de 60 barkie wetten, naar de soort onmogelijk wetten voor de man. En weet je wat jammer is, Brawada? Het jammerlijke is van dit alles, is dat zij zelf het niet hielden. Daarom is het de man dat toch, je pot wel wet die de man, maar je zelf niet hoor je eigen wet. Daarom is het de man hypocrieten en huigelaars. Dat is zo. If me preek je abra 10 geboden en misef ne lieve na, dan ben ik een hypocriet. Dan ben ik hetzelfde als, dan ben ik diezelfde, dan ben ik Daniel, de hypocriet. Daniel, die huigelaar. Zo mensen moeten gaan snappen dat Jezus niet verwees naar de 10 geboden, maar hij verwees naar de geboden van mensen. Van mensen, klopt. Menselijke wetten. Klopt. Dat is zo. Nou, een mooi punt zei ik, die itakasan is Daniel. Direct ako imi op, daarom ik me zoek een hoofdstuk, ja. Ik ben een brada een aantal jaren terug. En dan temi Jezus broka Sabbat. Ja. En
Mina bang in discussie na man, wat asambe shock me, echt moet tegen asambe shock me. Maar naarmate de jaren ik dan ko begrijp dat amano begrijp a Bijbel. Omdat de ma is de fariseërs in dispuut na Jezus om a Sabbat. Dat de ma denki dat Jezus broka Sabbat terwijl na de fariseërs be meka Sabbat terwijl last. Ja. Je volgt het orita? En in Marcus 7, wees je duidelijk, Jezus zit tegen de man taki, gij stelt de wet Gods vrij buiten werking. Dus met andere woorden, de fariseërs no behoorden naar Gado wet. De fariseërs no behoren aan Sabbat. Lek van Gado bewana Sabbat moest horen. Isap Jezus uiteindelijk, wasiki man be de na ina synagoge, dan de man bewachti met Jezus doansan, fu bego klaag Jezus aan. Dan Jezus lees de man puro. Dat is actie de man. Arkisa Jezus actie de man. Is het geoorloofd op de Sabbat goed of slecht te doen? Je volgt het door het, hè? De man op man dat Jezus tegen man taki strek uw hand en wordt gezond. Maar anu kon genees. A Bijbel taki alla de man las de verstand. De man las de verstand. Want de man wat Jezus doet, Jezus bige bonka balgi de man taki lukuno. Is het geoorloofd goed of slecht te doen? En als een samen bodu, zei Jezus bodu, bij de wan boensani, wat nou een genezing te pas Sabbat. Je volgt dat? En ze konden niets daarop tegen inbrengen. En de man las de verstand. Maar nu, de man sa etakti de day, de kerk sa etakti de day, tak ja, a Sabbat ina voor moro, inoshi Jezus brok, en noem maar op. Is niet waar. Jezus heeft de Sabbat weer op de plek gezet, waar de Sabbat moest zijn. Amen. Amen. Want sa de man bedu, de fariseërs Daniel, so lees we lees a Bijbel maar une leesboom. De man bepo de dieren, tapwa moro hei presi moro de libisma. En daarmee Jezus be actie de man taki, suma fuja, if wa meti fu unu, fadona inwa olo tapa Sabbat day, unego pure. Dat Jezus tegen de man taki, en awansa deja de moro dan wa meti, en abe de wa libisma, sabe ap no, sabe ap yepi van no, die vallen gaat door. Dus met andere woorden, Jezus heeft de last van de fariseërs verbroken op de Sabbat. Want als Sabbat nou een day, tap zou we verlustig wisrefina in Gado. We broko de band voor slavernij. Ja toch? We bezoek zieken, we evangeliseren. We doen alles dat te maken. Het is gewoon eenmaal 24 uur met de dingen van God bezig zijn. Je volgt dat? En Jezus pot in bakka pot fakkel pakket op een juiste presie. Dus dat is maar ogodoro. Amen. Dit is weer even een sideline. Dus de Fariseërs hebben zich nooit gehouden aan de wet van God. Anders had Jezus ze nooit geroepen, witte graven met dode mansbeenderen. Gij huigelaars. En dat moeten de mensen weten. Ze moeten gaan onderzoeken. Maar van waar komen de Fariseërs? Want dat lees je pas in het Nieuwe Testament. Dus de vraag is van waar komen zij? En ze komen wat men noemt tijdens de silent moment of the Bible. Toen God niet sprak met het volk. En daar zijn de apocrypha ontstaan. By the way, de apocrypha is weer een ander onderwerp. We zullen weer erop komen. Maar wada, na genade garo gop chimuro dipi in. Ja, dus en atori sambe tak Janet, ade in Lucas hoofdstuk 6. Lucas hoofdstuk 6 vanaf vers 6 de man kan lezen atori. Is het geoorloofd goed te doen of kwaad te doen, een leven te redden of verloren te laten gaan. Die volgt atori toch? En de man op de Jezus antwoord de Bijbel het godoro. Toen zag hij hen allen rondom zich aan en zeide tot hem, strek uw hand uit. Hij deed het en zijn hand werd verder gezond. De Arkisa Bijbel taki. En zij raakten volkomen hun verstand kwijt en spraken er met elkander over wat zij Jezus doen zouden. De Bijbel taki, ze raakten volkomen hun verstand kwijt. Omdat Jezus genezen, want op Sabbat. Dus, luku sa man do. De man tapa Sabbat. Tapa Sabbat. Dus de man be beroka Sabbat. De man be beroka Sabbat. Omdat Jezus doa boensani. Wow. Terwijl Jezus be verheft. Dus eigenlijk, en daarom ik luku, de trakkerkie sa feita Sabbat of sa etaka Sabbat schafaf. Meer roept de man op voor go bakken naar een Bijbel en voor go studeren een Bijbel zonder vooroordelen. Isap, trama etak trama na, de mij repeteer, nu de mij herhaal, noem maar op. Maar de man ego luku gide schreef if werkelijk, maar tego schreef de yoshitaki, de Fariseërs be meka Sabbat troa las die afvolk, terwijl Jezus bekong en een man be verheft. Met andere woorden,
Deze mensen die genezen werden op de Sabbatdag, keken altijd weer uit naar Jezus op een volgende Sabbatdag. Yes. Want Jezus actie afvraagt. Jezus actie afvraagt in de synagoge. Is het geoorloofd goed of kwaad te doen op de Sabbat? En aan feit dat Jezus genezen man, nou een bevestiging dat dat pas Sabbat om de boom. En amen, halleluja. Is dat samen taki Daniel? Zeker voor het onzekere. If koutaki, de man zei broka Sabbat, toch? De man zei broka Sabbat. Terwijl we in de Bijbel, we zien no een principe Jezus broka Sabbat. Jezus altijd onderhoudt a Sabbat. En als ik een volgeling van Jezus ben en ik me loop Jezus, is het geen eer om te wandelen in de voetstappen van Jezus? Amen, amen. Is het geen eer om te... Dat wins kan de, maar je neemt het zeker voor het onzekere. Want de man taki, if Jezus dwing, dan me want dwing. If Jezus leert dat hij dat me want... Me no leer want san Jezus no leren. Je volgt het ook, zeker. Ko taki nou, me ne hora Sabbat. Omdat me vind dat if me luku dan die Sabbat schaffen. Ja. En dan misschien Jezus hij komt op de wolken als de Heer van de Sabbat. Want dat heeft hij gezegd in Marcus 2, vers 27 tot 28. Want also is de Zoon des mensen de Heer van de Sabbat. Heer van de Sabbat, inderdaad. Ja, inderdaad. toch? Ja, is misschien Jezus hij kon Heer van Sabbat. In welke positie heb ik mij geplaatst? Als een gehoorzame of ongehoorzame volgeling? Als een gehoorzame volgeling. Ik volg het door, toch? Want nergens in de Bijbel heeft Jezus gezegd dat de Sabbat is afgeschaft. Hij heeft juist gezegd in Matthäus 5 vers 17, meent niet dat ik gekomen ben om de wetten te ontbinden. Ik ben gekomen om te vervullen. En we zien in een libi dat amambe hora Sabbat, amambe libi conforma Sabbat, amambe verhoga Sabbat. Je volgt het door. Dus dat nou een sideline aan me want guidance maar ik denk maar denken if luku boemvoerman oké, nu minder hoor, maar voorzie de man beter ja wet is noem maar dit dat. Maar luister, waarom ben ik wettisch als ik doe wat Jezus deed? Dat is een heel mooie vraag. Dat is een heel mooie vraag. Ja, toch, hoe zei je broek ik tap me, of hoe zei je veracht me, omdat me e hora Sabbat, sa Jezus hori. Ja, toch, of maar a Sabbat, vergeet maar want a Sabbat nou een loyaliteit naar a Heer voor a Sabbat. Is een loyaliteitsteken. Is een loyaliteit. Maar we gaan door. Oké. Die Ushino wakona de wet, wakona de sampai de metaki. Niemand is meer onder de wet, maar was onder de genade. Is dat niet de maar Chago. Oké. Ja, schreef ik Gods onmeetbare liefde. God wist dat het volk vanwege de zondige natuur niet zonder hem de gerechtigheid zou behalen. Gaf hij hun het offerdienst om hun de weg te wijzen en hun te helpen in conformiteit te leven aan de geboden. Met andere woorden, Daniel, uiteindelijk in Exodus hoofdstuk 19, de man 24, de man belooft God dat de man onderhoudt alle den sanisa God taki. Alles aan de man onderhoudt. Alles aan de man belooft God. Kort baka dat in Exodus 32, usje de man met een gouden kalf. Met andere woorden, als zondige natuur nog stelde maar in staat voor onderhouden geboden voor God. Dus met andere woorden, uit eigen kracht kunnen wij niet leven, ja toch, in conformiteit met de geboden. Zo de man bem doet eigenlijk, de man bem verlaat dit op God genade voor de gehoorzaam, maar de man boos. De man tap de boos. Alles aan zijn God taki mo doen. Dan lijkt hij me kwam belofte toch. Je zou me belofte om me broken de belofte. Je volgt het door het, ik heb een belofte samen met Daniel, ik kost me bijna mijn liefde. Ik heb gehuild. En ik kon begrijpen dat uit eigen kracht in een hoorde geboden voor God. En dat na fout zou de Israëlieten bemeken in Exodus 24. En de Bijbel is het oude verbond. Het oude verbond. En zij zullen mij een heiligdom maken. En God ook maar een heiligdom. En ik zal in hun midden wonen. Gij zult het maken overeenkomstig alles wat ik je toon. Dat gaat ook in Exodus 25. Die gaat ook shitaki. En dat gaat ook bij Shiwan. Gaat ook bij Sabikba. Maar natuurlijk gaat ook liep als aan die maar ervaart. Dat je maar op gaat ook van hoe gaat ook maar een heiligdom. En gaat ook maar een heiligdom. Zodat de man kan crossbeen naar God. En daarom ik Psalm 77, etaki uw weg, o Heere, is in het heiligdom. Voor grona in een genade, voor grogomita heilige staat, u abif wakana in een heiligdom. En dat naar pad naar de troon van God. Meer elkaar het pad naar de troon van God, omdat je wakker vanaf een offer.
Ja toch? Je wakker vanaf een offeraltaar, gomita a ark des verbonds. Ja. Je volgt toch? En ja, mi aba ark des verbonds. Oké, ik denk dat het een beetje andersom zal zijn. Maar mi aba ark des verbonds. In een presentatie, dat is Mabo Shitaki. Gado betekent Mozes van abem meka ark des verbonds. Ina ark, ama men pot den geboden. De toegeboden. De toestond tafra. Toch? Maar lok toe a stond tafra ibaba mercy seat. A mercy seat. A verzoendeksel. Troon van genade. Oké dan. A troon van genade voor Gado. Met andere woorden. Door a genade voor Gado. U kan gehoorzaam Gado. Ja. A zonder abif go doro a genade voor gomit Gado. I follow het hoor toch? Maar te we go doro. Gado nou. Even hier hè. Utak jaba oude naar een nieuwe verbond. In een oude verbond. Lees Exodus 24. Omdat we al leggen een fundament voor de man begrijpen. Boem. Lees Exodus 24. Daar staat Gado sluit een verbond naar een broeder voor kalveren. Ja toch, Gado sluit een verbond naar een broeder voor kalveren. En een verbond behouden in a 10 geboden. Dus een wet bij de deel voor een verbond. En asansa make een verbond schroten omdat libisma besondu. Dat Gado schroten een verbond naar libisma. Dat Gado offerzoen en redden libisma. Je volgt dat dus. Dus in het verbond had je de wet, het bloed en de zondaar. De zondaar. Te ook in een nieuwe verbond, want in een Bijbel in Johannes 3 vers 4, 1 Johannes 3 vers 4, etaki zonde is de overtreding van Gods wet. Je volgt dat? Ja. Te ook in een nieuw verbond, dat de Bijbel in Hebreeën dat a broeder fu skapu kou na kalvero no be man cha de sondu no be man tek de sondu gue. Zo a broeder fu Jezus. Je volgt dat? Ja. Oké, Jamie schreef in het nieuwe verbond blijft de wet hetzelfde. Alleen krijgt de wet een betere plek. Dat nate is tuka Hebreeën hoofdstuk 8. Hij is een nieuwe verbond. Pegado epota wet nou na ina ati en epota na. Je volgt het hoor toch? Oké. Ja. Maar as sondu eta asref, dat as sondu na overtreding fu gado wet. Ja. A verbond, de wetten eta asrefi. Tusane kenki na in een nieuwe verbond. Dus in een oude verbond, ibe a broeder voor skapu. Den toestond tafra. Nanga a zondaar. In een nieuwe verbond heb je de zondaar die gezondigd heeft. Heb je het bloed van Christus. En de 10 geboden, maar niet meer op stenen tafelen. Maar nu op de tafelen van het hart. Oké. Je volgt door het. En dit is nou een boomvoer ook toen nog. Ik begreep mij, maar ja, we zijn nu onder het nieuw verbond. Maar de man begreep een nieuw verbond. Ja. Een nieuw verbond houdt nog steeds in de wetten voor Gado. Maar ze zijn niet meer op de 2 stenen tafelen. Ze zijn nu op de tafelen van ons. Met andere woorden, door de geest, door een wederomgeboorte, doordat we leggen een oude mens af, naar alle inbegeerte, u teka een nieuwe mens aan, sa ina wedergeboorte, en als je fugado schreef de wetten, na tapata frafuvi ati met andere woorden, une libi moro a vleeselijk libi. We libi no a nou als man dus in het nieuwe verbond zijn de geboden steeds belangrijk. Dus de belangrijk. En daarom ik. Wacht even, wat internet het op chillau, jong. Ik moet even vast bakken. Ai. Maar wat dan doe me miki, alasan saya dapat itu is duidelijk. Maar me miki broke gide. Oké, lees het. Amat wat tekst en me activeer van berawan. Lees die tekst. A tekst het in het boek van Johannes 14 vers 15 en 16. Lukusa en ik kan hem broke gide maar even. Hij tak ja. Wanneer gij mij lief hebt, zult gij mijn geboden bewaren. Ja. En ik zal de Vader bidden, en hij zal u een ander trooster sturen, geven, om tot u in eeuwigheid bij u te zijn. De geest der waarheid die de wereld niet kan ontvangen, want zij ziet hem niet en kent hem niet, maar gij kent hem, want hij blijft bij u en zal in u zijn. Maar barawada, asansa mek misa sekimi even ataki, wanneer, beste mensen, even, Chimbura, ik moet broer even weer contacten.